I'm alive, wek sila bukas. So wat wil ik maken? Er moest gewoon iemand zo weg met een winst. Man, fico me das fotos, meu bom, man. Daí de ponte, man. Também com luz, dá lá vas, rede, meu bom. Sua com vit, man. Sempre vai ter saída de meio da red. Meio da red. Aí meu número é escrito no bom, man. Não pangueira, se tem mais de dar para aí fora. Ele fica sali tudo, tá? Hey bro, dan mag je wat heen zijn. Als man is wat het is, amen mas doet amen mas doet. Ons complom dingen, zoals de versierd worden. Om te zien, wie gaan je voeren. Lijf boek zo, dan nog op hier in mijn leven. Sommige tijd moet je kiezen naar mijn leven. Sommige tijd mag ik weer kiezen, sommige tijd mag ik. E organize. Fuk wat het praat die meu bom, man. Sila ka nga mo ite ka na ni kastit pa vit. Paman natin na udah mo isa lang pugi. Mo kumagsaka lang kami ko pa sila din sa amin. Ha? Sabi na ko na makiyo lagi naman pugi ni. Danger! Te zien, te geval van Boogie. Als je goed zo in. Maar af wat ik nou zoek, dat is tijdelijk in. Dat is niet kan zijn. Om organize, wat praat je van tijdelijkheid? Mijn maatschap was dood als een poog van tijdelijkheid. Ha? Waar gaan we weer terug krijgen? En hoe maak je voor die moet bomen? Danger! Te zien, die mijn ding nou, is vertrouwen. En af wat ik nou zoek, dat is tijdelijk in. Dat is niet kan zijn. Ik zal het zien. Geteken die man van die wijs en hij kan en hij vrij van de baan. Aangename kennis is Mr. Moody. Zeg je booty, wijs de movie. Wijs die ijzers, geef ik Gucci. Aangename kennis is Mr. Moody. Zeg je booty, wijs de movie. Wijs die ijzers, geef ik Gucci. Wat het van die bams af, gaat tot bij die ganza. Wakker voor die langpad, voor die wat mij verland valt. Wat dat van die bams. Autopie. Wait, say. Vai o fucking topi. Ik weekse weken. Net zijn EP's mijn naam. Als je me lijn. Ik zie ze nog wel eens aardig gehad. Kan zien wie ze leidt hier zijn. Adisha. Ik kom collect net. Ik kan het topi klaargepraat. The next time is het zo slim en je weet zijn. Lekker dan. Ze wacht voor nog iets. Hij is zo topi, boogie was die. Wat het van die bams af, gaat tot bij die ganza. Wakker voor die langpad, voor die wat mij verland valt. Wat dat van die bank af, terug in het aan vast. Dat toen ik al lang kwam, na een was Bianca.
As 'n lang nag. Moet jy nog so wag, jy moet sampaf. Ek soek jy nog vir kakkie van 'n skansa. Sy sê moet jy aan my Fatima, sy kan maar. One love, bakusuntu, skat jy. Why Smokey hy? Why Smokey? Awan is maar Smokey, diba? Awan, ikdai. Smokey may buwatan, anay na silosyo mo, so kalina may bo. Abat siya sa'yo, ulit da nga, ono pinipotsi. Nee, no mas klaar toegemaakt, onder stress. Ik ben la bo, dus weet je ook in me. Hij is op een missie aan die samenwerking. Hij gaat samen. Yes, I. Yes, I. Nee. Waar is hij? Hij is hier. Hoe heet zij? Waar is hij? Rasta, zij? Nee. Boogie, see me, bro. What am I gonna do? 2 weeks in a week, even like bro. Huh? Say was the last week of me. What is that so bad? Eindelijk het ding is, ik het nog aan niet zien nodig. En is een goed doorpad. See me, bro. Wat is er nou nodig? En hoeveel? Ik zoek alles wat hij nou op het ogenblik heeft. Die ding is nog als een beetje groter als wat ik gedacht heb. Zij komen dat nu op een slechte tijd, man. Ik denk dat ik bij je niet. En zij weten goed dat hij ons altijd voor de tijd weet. Nou, hij zal gaan met wat hij heeft. Yo, Steve, is a neza kanpa. Sa. So dit is al wat hij nou heeft. Hij is als het wel kan deel met het. Maats.
Het is voor de stress. Ja, like hij weet net wat ik nodig heb, jongen. Ai. Bom, a gente met onze productie niet doen. Gewoon ze niet maken voor je komen. Ik ga het doen. Het was plan. Oh, Tainza, hoe kan je het organise? Organise de plan voor alles. Mijn boom, organise. Nee man. Ze zien, je moet vallen man. Ze zien, ze kan met 2 lieden zo doen. Ze voor, zo echt, ik steek hij man. Nou van boekie en vallen man. Nooit op plan goed te doen. Ze zien mij van. Om boekie te laten vallen. Dat is makkelijk. Ik weet hoe werkt het man. Zo, die beplannen moet er gaan voor. Mijn boom. Je moet wat heel zijn moeten, je kan aan die mensen wat gaan bepalen met boom. Je hebt niks niet manschappen. Zien ze. Want dat grote mensen doen, dat vallen. Dat daar zijn. Dat doe jij man. Mijn vriend, ik hoor wat je zegt. Maar ze hebben één ding weer. Het is geen boekie. Als je vaak in. Ja, ik heb het al om gebruik. Om je man te laten vallen. Maar je moet denken dat ze het doen. Aan mij ook. Zodat ik het niet in kan. Dat ik het niet kan. De ene dood, dat is aan in zijn brood. Maar hij is niet paas. Als ik voeren toe. Je zoekt ook een nice met bron. Hij moet vrek man. Ik is gewoon bezig met bron. Hoe denk je dat ik die goed krijg? Van praten, van plan. De heer is gewoon in onze positie hier was man. Hij moet vrek met bron. Ik zeg hij moet vrek met bron. Tainza, hoor die gesprek. Ik wil gewoon komen. Kijk, wat hij doen. Ze maken een koe vrij. Wat is de koe vrij? Hoi Boogie, waar is je nou? Ik ben erin, waar is Nabi? Ik ben Vietman. Het is zeker. Je weet hoe fucking liggen straten. Wat is ik dingen doen? Boogie, wil je bij je praten? Kijk, ik wil u zien. Als iedereen dit moet discuss, maar ik kan over je phone praten. Geef me tijd. Hoe laat zal die bij mij wees? En wat hij heeft gesloten? Tainza, dat is nog niet belangrijk.
ek is die ou in die stad, moet dat sy is die Annie. Trap op sy kop, hy gaat heel soos op Bunny. Vir my moet sy skiet, ek sê bang vir die Gunny. Moeg van die beats, ek move met 'n mami. Hoe kan sy step in die dope? Sy gaan nie die so, ek laat vir het soap. Sy met my slip broeds en maak jou het soap. As tyd dat sy weet, ek sê enigste dope. Vir sy pijn die fame, ek kon hou het soos gister. Sy is 'n baas, ek slaap som jou sister. My broer sê het lijn is net borrels en kuste. Panses is hard, ga jou stam soos jy buste. Game is vol cream, nou is allemaal gebatten. Hou wat is sidderkie dik in die gatten. Koud op die plaas, maar die hond in die stad. En ek het nie meer varkie, ek soek net my matten. Sy is nie die dolly, die dik is op pijdag. Sy is nie so hondkie, so sy kan vir my zag. Ek laat die maandag al voel soos 'n vrydag. Sal as sy wil het die pen van haar lyf af. Sy kyk in my oë en dan sien sy niet rooi. Kon na die goud toe, sy maak van mooi. Ek gee jou 'n smile en ek's binne in die kooi. As jy so'n sak en dan skree ek net woi. As ek is gestep, dan soek ek my pijn. Jou weet wat raar. Sy, ek jou gestuur, sy. Hallo, sy, ek praat saam met sy. Sy, ek jou gestuur, sy. Praat saam met sy. Ek gaan nou nie vir vraag nie, ek jou gestuur, sy. Sy fucking danger. Ek het al vir sy fucking organise en hy danger. Organizer is 'n veel van 'n pussy om jou te verdalen. Dus ek hoef jy nou nog lewe. Alles volgens plan. Plan. Sy is 'n man van yster. Dat is zo'n strappie op die vlakte. Is nog altijd dansschoten wat dit klapt nu. Hier is een lijt, die gaat aan zat nu. Hier is een lijt, die wordt gebakt nu. Super wie wat zij nog vat nu. Ik zei je brand met zijn poes, sta naderen. Laat ik zien dat zij je man is. Het is zo'n rij met zit zo'n kanus. Als groen liep er op je trek nu. Het is met tijd zo, hoog net je bek nu. Ik kijk hoe lach ik weer mijn kid glow. Tijd nummer moet zij hit nu. En die trong maak jou net vet nou. Hoe was zo cool, die jou bed nou. Zeg het aan jou, ze moet nam check nou. Zeg het aan jou, ze moet nam check nou. Ga niet maken mij, ga niet maken mij. Ga niet maken mij, ga niet maken mij. Ze gaan niet maken mij, ga niet maken mij. Mama boven groen liep de strijd. Ze gaan niet maken mij, ga niet maken mij. Ga niet maken mij, ga niet maken mij. Ik zeg ga niet maken mij. Mama boven groen liep de strijd. En ik move en ik reach nog altijd voor die top. Ik zal het heel tijd zeggen, ga die man, ga me stop. Ik ga me zien en hij hoor wat ze denkt van mij en ik. Hij heeft al net gezegd, die is net 4 kilo's die keer. En die andere zegt So 4 kilo's. So dis half die produk en dis so half die prys. Dis al wat Tony my mee gestuur het. Tony weer en ek soek 8 kilo's. Hy weer en hy was die deal. Het mos nou jou kroon lyn. Dan zeg ik, weet je, van zijn gasten boegie, wat samenwerken, hè? Ik maak van een frik,
Isa pa bugi. Tanta ya kasta. Lexi kumpuso. Sini yala ko family. What's it me? What's it about thing? Ini tahu itu ni. What's it? Awai bugi. Ikin dit kabiao. Yay. Kata, at saya berfok. Hey bugi, buat mini berfok maki man. Ha, tang jika sulaf ha. Ha? Sulaf na. Bugi. Awai bugi. Wat alleen is die? Wat kijk je mij zo? Tenzij. Niet fokken moet donker moet niet man. Je wil het tegen doen het. Is je meer niet gaan om voor boeken door te schieten? Je organiseert. Wat er weet ik dat ik kan die wat ik krijg van die boer. Niet gewoon fokken donker niet man. Ik ken ons veel man. Ha? Die man die waarheid. Zo wat hij moet dat vallen dan? Hij moet langer nog frikken man. Tenzij. Zien ze nou? Die dom besluiten wat ze maken. Ha? Zij klaar van mensen van heel wat frikkers. Ha? Hij is door ons klaar man frik. Ha? Zij zien deze. Zij moet wat hij doen. Ik heb gezegd. Boogie, als je dom jongen. Zee. Dit zee, wat ik me hier zien. Ja, bang ik dit. Dit zee. Je tikt het lang op. Je mag hem me hier worden. Awai, Tenzij. Ja, khiyal kif ya yan. Als je want dat tegen mannen die je met beeld te doen, kan het gelijk zijn. Basta, hoda. Pulang dia dikini mani nawal sa amin. Kung masih manan swasta, makanya naman kawit swasta. Oh, ik kan het net klaar krijgen, wie dan is je mensen.
Sy's mos Boogie Jane. Hang af, wie wil weet. Oh, ze zou nog veel wind gaan dat zij. Ze zeggen dat we fucking komt te spelen, beta. Huh? Draai. Nog van Duins is 'n manskappe. Sy fokol op jou nie, maar ek seker die jongen het 'n gun aan nie. Hoi. Gevoel, sy nie slaap, die man kan het wat my gebruik nie, bro. Wat is hulle by mekaar? Die is zo zijn. Die is jou laaste fucking dag. Ek is jammer om te sien sy vreek by jou fucking eie krale. Boekie, ek sien dan nou dieselfde manne wat nou agter jou is dan nou agter my ook, my broer. Hoe meen nie eie nou dieselfde manne wat agter my is agter jou ook. Soos die man weet, die wereld, my broer, is klein. Sien jy man, so saam hoe jy saam hou, het ek en die man saam gesien. Ons moet gou 'n plan maak. Wat is ons hier plan gaan maak? Dan gaan hulle plan met ons maak. Otherwise, we ons alles maar laat ons van doen. Organise en Duins. Ja, wie dan nou nog, my broer? Hoe weet jy dieselfde manne wat agter my is agter jou ook. Hulle het een van hulle manne gestuur om my te sissenuit. Wat? Volg my. So die eie is reg. Die is een van Duins se manskappe. My broer boekies, jy sien die junkies van vandag, hulle sal alles doen vir kroon en power. Maar wat hulle nie weet nie, het is iets wat sy earn, is iets wat sy kry nie. Sien sy? So wat's die next move? Ons sal ons moet reg kry. Daar staan soos die kan enige tyd geboor word. Maar die kwaaiste van alles is, ons ken ons enemies en hy sal dit vir ons weer maklik maak. Die laaste paar woordjes zijn. Nee, wil ik praten. Laat je doen vrij.
interessant. Het is de vierde like in 3 weken. Dan is dit iets stalk in verband met deze. Die wat ik kon zien. Heb je al uitgevonden wie hier die like is? Nog niet, maar dat is wat ik kan afleiden. Hier lijkt al een paar huizen. Ik geloof niet die zal danger wees. Hulle sal nie so dom is om 2 bodies op 2 verskillende plekke te dump nie. Susan, hoe was ie? Sien jy Susan? Nee, as jy so slim soos daai vooraf gesien. Sy sien die moet in 'n lab kom so gou as moontlik. Die junkies moet gevang word, dit kan nie so aangaan nie. De persoon zal een paar dat doet, dan zal het DNA kan vinden. Natuurlijk, en ik zal zorgen voor. Bos, ayun na, madalan sa'yo din siya. Het is ook een sier, Fucking sier, kadam dapat sa dik. Okay? Hoekom moet ek dat jy jou gaan gooi ek met Jesus wil sit? Hoekom moet ek jou dat jy hoor toe gaan om net my peace te protect en die liewe respect? Onorganize me, bro. Dat komt duidelijk, de meeste is bizar, maar je fucking staat te pad, me, bro. Dat zijn alle dingen zoals Sibri zijn gemaakt, me, bro. Ik kom gaan met je tik, was maar wat, dat is een zo, meer, me, bro, man. Het werk is een beetje meer, zeg maar. Me, bro. We gaan 500 me, bro, begonnen van ik daar. Dat is zo aan gaan, me, bro. Kung tayo siya, is recht mo yun. Kasi hindi lang, panay fucking boogie. Hindi ko nisak gemaakt. Je steekt, moet je mensen te wees. De organizers, crazy. De werkers, krijg die maatschappen recht. En bij Thailand, sister. Maar kom ik zie je ook kan zeggen, maar dan gebeurt je iets kutters. En dan zit je kwala af. Crazy. Organize. Tijdens me zit niet met je king, man. Zien ze me, bro. Dat is een doodtapper. Ze beren dat ik kan gaan op me. Dat is mijn king. Die manschap alles klaar kan gaan, bro. Ze voorstellen me, bro. Apagela, ik ga tegen zoeken, ze gaan met salut op, bro, man. Van mijn goodness, alle het vrede geven. Hoe moet ik hier is? Tussen die steelers en non-believers, Jesus. Hoe moet ik hier is? Terwijl langs dat broer van mij zijn naam RIP is. We zijn allemaal weer bijna die spijt. Ik zit in ze. Krijg die kar recht, dat is moe. Hoe moet ik wachten met dit? Ik moet het werk gaan doen. Maar als morgen komt, dan is het Ik kon even terug. Als tijden me, bro. Moet je salut. Ja, Sasan.
Van mij gooi je in deze haas op. Dus Afrika bel het. Het zal opwindend wees wat die mis. Luister. Die toets is interessant. De DNA behoort aan Bernardus Abrams. Zien ze zijn. Ik heb over ons gaan die DNA van. Zijn ze een rookie daar gaan. Dat vind ik ook wat denk interessant. Want Boogie en Rasta is allemaal mannen wat daar gerookt is in de draakkoppen. Zesan, organise voor mij een van, adres. Als mijn Rasta zou eens bezoeken, alsjeblieft. Of enige contact van Rasta. Ik weet ze vielen op een ruimte. Daar is kielen, zo schrikken dat ik jouw mind slip. Ja, als je kan zien, ik heb Smokey nog weer in de game gekomen. Smokey was een beetje weg geweest voor de tijd. Maar hij is terug nu. Ook ik zie nog eens nog aan die broer wat ze laatste mee die ook kon doen. Hier is hij. Daar jij. Steve. Dat is een kast. Ik zie niet buiten dat de boel die kan los. Sewena, kalele short foni kunini kalele wena okumsela ngaseko kusela kalele foni fast. Een boekje ons hele plan moet maken, nee bro. Want zoals ik kom vrouw, ik in hem is eerst staan op onze sporen. Zoals ik wil luisteren, zie ik het die bij je aan mijn missen nou niet. Maar binnenkort had ik eens die weer geraakt, zien ze. Want ik zie die oorlog is nog eerst staan op onze sporen. Zo zei. Die ei, wat denk jij van het drive-by? Kijk hier, man, niet te waar, man, naar weer blij niet, man. Man, is daar niet, ga na. De Smokey, het ding is dit. Mijn namen zijn de Beren, maar de meeste mannen doen het anders. Van de waar werk ons samen. Als one, als je praat, die moet dat zo lang. Oké, Boogie, want die ding is die mee van. Als ons het mooie mannen gaan eten, dan gaan ons bij je groot worden. San, wat doen ze? Gaan ons in? Gaan ons backup nodig uit? Hey, fuck backup. Ons zit voor die jongens nou hier zo. Dan het ze open-minded. Verniet geniet, hier zit soos 'n wise grip. Wise up, ik het jou in de tijd. Een spiller zie ik die illes wat hij. Goed, down. Ik weet ze wie dit zien dat niemand die lijden. Ik was op in het ziel op de knie. Mapuza. I'm alive. Drijf met wielen, hokken, nijms, Thaise rip. Militant-minded. Vanaf die begin is ik ik zijn binnenkant jou minded. Ik die pijn op jou mic zingen als ik rijm. Fuck! Hulle het al weer eens weggekomen. Maar dit zal die laatste keer wees. Damn it! Ik is die ouwe nie stuk moet dat jy is die Annie. Trap op sy kop, hy gaan down soos 'n bunny. Van my moet jy skiet, ek sien bang vir die gunny. Moeg van die bitches, ek move met 'n mami. Ook as jy steek in die doop, sy gaan nie die show, ek laat vir het soap. Shout op my slip, broer, sy maak jou het soap. Hy steek dat sy weet, ek sien enigste doop. Vir sy pijn die fame, ek kon hou het soos gister. Sy is 'n baas, hy slaap so my sister. My broer sê het lijn is nie borrels en kuster. Kantes is aan jou stams. Is jy aan Zas Mapuza? What the fuck doen julle? Luister, hou jou weg. Luister, sien jy hoe betrap ons julle? Een vir fucking een. Maar julle wil nie fucking worry. Listen, wat maak is nou met die ene? Ons dreig vir hom tot hy iets sê. Hy moet informasie het oor die moord wat uitgegaan het. Julle gat as dit fucking lui nie man. Ah?
Hallo Zay. Wat weet Zay van die Rasta en Boogie julle? Hey, julle kan my vrek maak ook man. Julle gaan fokkel uit my trein, hoor julle? Laat daar je boodskap wees van die Rasta en hy Boogie. Hoor Zay, sê vir hulle ons is klip hard op pad. Ek is hard op hulle spore, hoor Zay. Susan, wat gaan ons maak met hom? Los die vark net so, kom ons loop. VLP is net so samen die sabotage. Stralers laat zijn insats. Zie dat hij kans gaat repeat ras. Bang brand zich bang met steed die naad. Kans wat ze heet tussen de wie met zijn huisen. Ik weet waar zo habitat lintig hier buisen. Ik step op in die pijp in die mic. Om elke voor van schaapkleren te fight. VLP denk bliksem staan nog verzink. Voor mijn vat tot daar wat alle uitding. Maar dat wijst mij instantly hoe hij pretend. Bliksem stralers er echt een clubtint. Ze schijt die naam in het lijf van een girl. En een voorplak dit op hoe op zijn hol. Kaljo hier, kaljo daar, zie dat. Hij zo'n naam van zijn kans kaas dalen. Ik noem me zomaar nou vanaf aan Frida. Hallo vanaf aan als gast tussen min, ja. Hallo. Oh, wie de fuck is jongens? Hallo. Meneer Benades Abrams. Julle is nalatig. Julle het lijn geloos. En vir julle gaan ek een vir een opspoor. Hallo, sorry. Kan zijn dat ze een naam kennen met van mijn telefoonnummer, ik is bang. Julle is bezig om die gemeenskap af te breken. En ik ga het niet toelaten. Ik dicht zankie soos julle nie. Zij, jouw stem klinkt nogal een beetje bekend, ne? Zij klinkt nog eens een van die fucking gattes wat nou daar mijn fucking plek op toe de alopadiso. Huh? My stem sal die laaste iets is wat sy ooit sal hoor. Zij, hallo. Zij. My broer, het lyk as jy met die fucking lens en die fucking organise na wat agter ons as jy my broer. As jy die fucking gat is en almal is maar agter ons fucking gat en sy moet nie op dit kry sy. R200,000 kies. Is er gebrang wat sy moes gebring het? 10 kilos. Daai was maar seker hier man. Wat hoe is die? Ons moet gekom om business te doen. Kom ons ook gesig aan van Dit is 'n groot deel. Kan dan wat mense met identity sien nie. Identity of not? Hierso. Vas.
zien, sergeant. We doen die op een dagelijkse basis. Sergeant, gaan ons hulle betrappen wat? Hou vast, ons kijken wat zijn next move. Waarom? Fucking jongens, man. Ik klaar met die fucking jongens, man. Jongens. Huh? Meneer Tom. Hij zei. Waarom organise? Word je die mensen nog vertrappen, is maar klaar met die mensen, man. Focus. Organise, ik wil zien, bro. Die fucking gatters. Je moet je goed freak maken, bro. Je moet het doen, hoor. Time's up. Ik zeg van me, bro. Het is zinloos. Als ik nu jij nog maar werken. Maar poezen met de gatten, de pistes, kom eens fok op. Pijnlijk je, want je doet maar. Sergeant, ons verlaat die scene van nou. Vooral gaan ons opspoor een of ander tijd. Hou je rasta. Baby. Ze is een goede mis, gewoon fucking slecht aan de vies zijn. Als ik denk je wat ze willen, man. Ik zei ei. Aan de woorden. Ze kunnen kruisen. Is er nog maar eens die? Voor ze is er maar eens die? Ik heb toen lijkt die zo. En ik is op vandaan. Fucking 100 is er aan. Yes, zo bra. Of is het niet frek, die jong. Hoor het zijn. Zijn, ze zullen zeker in zijn. Huh? Ze zullen ook niet zeker in zijn. Zij hebben nou zeker in zijn. En als je fucking lijkt die, hier als je vandaan, is je fucking 100 is er een kist. Hoor ze een kist vandaan de aflevering. Ik sta zo lekker. En zij spreekt vandaan. Als je toen ben ik toch niet. Zij in nee, dat is op deze raad. Wie steen ze?
iets wat ik die man wil gesê het, my bro. So, wat is hy nog als? Sy sien die geval van wat zo'n die Danes en die Organize. Het nogal gauwer gespeel as wat ek het my bro. Is Organize hy. Dat is hoe ek hom ken. My bro, ek dink is hy Organize. Ek dink dat hy vuil gaat, hy Danes en my bro. Hy het nog aan my lijten gekiet met nog een weggie vaker 100.000 rand, my bro. Hoe verseker is die hy is Deinse? En is die hy sy lijtie wat hy het? Die vuil gaat het my nog aan een kool gegeven, my bro. Die treiter in my fucking lijtie. En weet jy wat, ek moest hoor as my fucking lijtie systeem, hy my bro, man. Hoe hy lijtie aangaan. So wat sê hy, wat sy next move nou? Die vuil gaat my bro, hulle expect een meeting vanavond daar by die ring, my bro. So hulle sê ons moet 100.000 rand kies bring. En verhuil vir my lijten nogal. So vanavond kan ek en sy nommer toemaak. Wat het dan gebeur van ons werk saam? Wel smoke it. Dis ook nog net 'n ding wat vir ek in boekie koop. Sien nie man, so as enig iets gebeur, miskien vanaand saam met die man. Maar weet ons nog daar maar rooi op wat kan aangaan met die besigheid daar. Weet jy dat ons gaan opstel dat ons bly. Reg is my tweede naam. Disaster. We kunnen eigenlijk zo'n pad doen, we kunnen recht krijgen. No man, ik zit Deinze. Ga dus nou redelijk die nummer dalen. Ze wie dan ons bland in boogie. Ik boem, daar is je aan de wheelie man. Die is niet boem. Aan de woede, dan komt wat is ook gewoon op het pad. Ze moet het gewoon woede. Ga niet de business gaan zo sloeg gaan niet. De meter met de kamp vier. Zo zijn we man. Bloed het salut. Ze maar gaan eten. Maar die kroon niet boem. Ik zit met kroon. We maken van dijn, terwijl het bier ons maar toe, bro. En hij nog aan daar uit zes. Hij tot zesters, dus je moet recht hoor. Ik kom maar jongens aan nu. Moment even. Jongen. Jongens, raak ontslagen. Dag, dag. Om Rasta, moet je nog zelfs de brand zien. Je zei dat ik het ook al gemaakt heb, zei dat hij dat ik zeker is en mijn fucking lijkt hij met zei. Wel zei. Je zei, ei, zo zit wat zeker gaan. Ik ga het ook zeggen, dus die man. Ja, ei, krijg je maar zo secret, man. Ik smek voor jou dik, man. Sy los sy lijkt dit, sy. Je zei nog wat zei, zelfs steeds zei. Je zei los mijn fucking lijkt is het drees zei. Ja, is nog once exastus. Man, dan kom met die kakkie, man.
Oh, mijn fucking koon. Je bent koon, man. Oh, mijn frik. Hoe aan mijn broer, man. Noma. Hoi, zijn los nou, lijkt dit zijn? Los, lijkt dit zijn? Die jongens de weer laat gaan, gaan we zullen vasthouden. Vandaag, die jongens moeten gevangen worden. Dat kan niet zo aan elkaar wegkomen in die kakbadellen en vrouwen. Isaacs, dat is nou die tijd. Kom eens maken move. Op een ruimte, daar is kiele, zo schrikken dat ik jouw mind slip. Maar binnen stop, jouw kop drijven. Ik schop een gat in je kop, dan het zij open-minded. Verniet geniet het, hier zit zoals een wijsgrip. Wise up, ik heb jou binnen in een kindertijdgrip. Een speler zie ik die illes wat hij fire spit. Unsigned hype number 1 times die is sick. Ik weet zij wie dit, zien dat niemand denied het. Rappers op je met zielig, toe creamen het en rijven. I'm a life wet, zielig op de Fuck! Ik denk dat het een goed geschiet. Bijna. Fuck! Dat is Sant Isaacs. Fuck! Sant is in die oor geschiet. Die junkies moeten kan je de ambulance tussen gewas moeten alsjeblieft komen. Hoekom zit ik met die weight op mijn schouders? Hoekom moet ik mij altijd bewijs voor die ouwens? Ik zeg mezelf zo dat zoek ik niet beter dit is. Ga ik met target reach of ga ik terribly mis? Hoekom moet die gewicht op mijn schouders zo heavily is? En hoekom moet mijn circumstances hier in me is? Nu kijk hier. Hoekom moet ik het jou gaan voor ik met Jesus wil zitten? Hoekom moet ik elke keer hoor toe gaan om net mijn peace te protect en die lieve respect? Als ik respect terug zoek, dan moet ik een world evil is ik. Hoekom vergeet alle van mijn goodness, alle het voor vrede geheet? Hoekom moet ik hier is? Tussen die steelers en non-believers, Jesus, hoekom moet ik hier is? Terwijl langs dat proef van mij zijn naam R.I.P. is. Samen op ik ben in gesprek kom. Dan wil hulle nog sê, hoekom moet ik wacht tot mijn tijd komt? Hoi Blunt, mijn eerste special my bro. Ik zoek uit Deinze. Ik zoek uit Nijfrek. Boogie my bro, die ding is dit, zij moet een beetje laag leven nou man. Zij moet gezien wat het gestaan gebeuren daar op die texturing my bro. Hij vaak kan een vrek geschieten my bro. Zien ze, die ding is dit, zij moet nog niet wel een rukje laag. Blunt, hoe fucking verwacht is ik moet laag lees, dit is hoe ik lijk. Ik kan niets goed voor mezelf doen nie. My bro, is dit wat ik wil zeggen, een beetje laag man. Ga ik zo lang ingaan met die bezigheid van nou my bro. Zie nie man, ik zal zeggen wat fucking jong gaan check my bro. Zie je wat leed, zij niet kunnen rukje laag man. Zij kan mensen fucking recht dreed nie my bro. Ja my bro, is dit wat ik wil zeggen, aanbouw leed van nou man. Zie je man, tot zes een paar hoes. Zie je man, ons kan blijven wees my bro, maar niet tegen freak gestaan my bro. Zie je man, wat ja zoals ik wil zeggen, ik zou zelf aangenomen die dingen. Zie je wat leed, zij niet zo lang laag van nou my bro. Ik kan mijn bodyguards even na de draai gaan maken bij hem zo fucking plek. Ons lijn lieverste man.